En wij gaan hier niet weg. Ik ga hier niet eerder weg dan dat de gemeente nou eens een keer komt met een oplossing. Nee, dan ga ik hier niet weg. Ik ga hier sowieso niet weg. Ons doel is om hier net zo lang te blijven staan totdat de gemeente het zwart op wit op papier hebt dat we hier uitbreiding krijgen erachter. De actievierders willen dat er 20 plakken bijkomen van wenwijn in de gemeente Smellingelaan. Op andere plakken kunnen ze net goed uit de voeten. Ja, ik heb in een caravan gezeten, op een camping. Ik heb in een huis gezeten, wou niet. Ik heb op een boot gezeten, wou niet. Dus ja, mijn roots liggen hier. Voor jou is de enige oplossing een wenwijnkamp. Yes. Op het gemeentehuis van Smellingelaan is op dit stuit waande met de plan van de wenwijnkampen. Wij zijn te volg, dat is echt te volg, deze week aan het begin van hoe gaan we daar maar terug. Maar een eigen college, maar een eigen gemeente. Ik verwacht je dat we binnen een aantal weken, een maand, dat we die plan aan de gemeente vallezen kennen en dat er dan meer duidelijk worden zal hoe de toekomst van het aantal standplaatsen in de gemeente Smellingelaan. De kampenwenners zitten van wie gaan je pas vat als er 20 plakken bij komen. Hoe lang moet ze dan nog steen blijven? Ze zal toch een skofje, zal ze geduld dwamatten. Ze hoeven net bang te wezen dat voor het weekend dat de politie er ons komen zal. Op het moment dat dat heel een permanent karakter krijgt en het diet uit. En wij zijn er nog net om te zeggen van daar en daar komen eventueel naar je stand plakken. Ja, dan zitten we toch schermatten en ik ren er net op vooruit wat dan de situatie is.